Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Daar zijn we daar eindelijk met Herman en Anita Jodenhoven hier twee. Jodenhoven. Genau, allemaal. Even naar u twee. Anita, waar moeten jullie die van kennen? Ik denk dat de meeste mensen mij kennen van de Mergelander Boeben met Anita. Maar ook van de fotografie wat ik de laatste jaren gedaan heb. En natuurlijk ook van helemaal van begin af aan. Vanaf dat ik 16 was, hebben mensen mij al leren kennen. In de orkesten en het solo gebeuren wat ik gedaan heb. In die tijd. En natuurlijk ook nog van René en Anita. Of Anita en René was het toen, ja. Op dit moment, ja. En waarom is het nou Herman en Anita dan? Waarom is het Herman en Anita? Ja, voor mij heeft dat een reden. Herman zong al. Ik wilde eigenlijk... Wist ik niet meer wat ik wilde, of ik überhaupt nog wilde optreden. Zingen is wel altijd mijn grote liefde gebleven, nog steeds. Maar ik wist niet of ik nog wilde gaan optreden. Totdat Herman mij eigenlijk na een hele tijd lang zeuren... me over die drempel heen getrokken heeft om te zeggen van... kom, dan gaan we met z'n tweeën zingen. Zeurt die? Toen dacht ik bij mezelf van... ja, maar ik wil niet op de voorgrond staan. Dus Herman zingt al, ik wil hem dat plekje niet afnemen... wat hij nou heeft opgebouwd die afgelopen 4 jaar of 3 jaar. En laten we het gewoon Herman en Anita. Ja? En zo is het Herman en Anita geworden. En daarnaast ook nog fotografie. We gaan eens even naar Herman. Verdunnetje wonen op het Hollands voor Herman. Want ik zeg altijd, in het Nederlands heb je het grootste bereik. Herman, waar moeten de mensen jou van kennen? Ja, de mensen zullen mij kennen van het stratenwerk. Ik ben eigenlijk al meer dan 40 jaar stratenmaker. Daar zullen de meeste mensen mij van kennen, zeker hier in de buurt. Mm-hmm. Daarbuiten ben ik nu sinds 4 jaar ben ik actief met het zingen. Mm-hmm. Ja. En hoe is dat zo gekomen? Wie wil dat vertellen? Anita, jij of Herman? Hoe is het gekomen om samen de bühne op te gaan? Om samen, ja. Ik ben eerst natuurlijk alleen begonnen. Mm-hmm. En het samen is pas in een later stadium gekomen. Ik ben eigenlijk een beetje, ja, hoe moet ik het noemen? Mag ik het noemen? Ontdekt. Door gekheid in het café. Door de microfoon te pakken en te zingen. En ja, dus dat gebeurt het meestal, toch? Ja, precies, ja. En toen zat Leide Bruin van Royal Music Productions... die zat ook in het café. En die had mij horen zingen. En die zegt tegen mij van... goh, weet jij dat je eigenlijk een hele goede stem hebt om te zingen? En ik van ja, dat zou best kunnen. Dat ook niet weten. Want iedereen vindt zijn eigen stem. Hoort hij zoals als je hem hoort. Mm-hmm. En heeft hij mij aangeboden om een keer voorbij te komen. Om dan ook een plaatje bij hem in de studio te gaan opnemen. Mm-hmm. En daar heb ik eigenlijk gewoon nog 7 jaar mee gewacht. Omdat ik eigenlijk het vertrouwen zelf niet zo had van... ja, dat gaat echt wel wat worden of niet. En op een gegeven moment zei hij na die 7 jaar... zo zegt hij zo, en nou is het goed geweest... en nou maken we een afspraak en nu moet je komen. En dat hebben we dan ook gedaan. En toen is het eigenlijk wel een beetje gaan groeien... De vastelavond, Han van Gratingen de rug. De vastelavond hebben we net achter de rug. En Herman en Anita die hadden met de carnaval en met de vastelavond... hebben zij meegedaan aan de Kerkgröscher Lofmozare Schlagerparade. Want zo had het nog een mama. Schlagerliedjesconcours. En ze houden door het liedje Schattenpoem. Wil je nog even luisteren en even terug naar die carnaval zien? RTV Parkstad. RTV Parkstad. Leef nu, door Junt van Ouwa. Schattenpoem. Ja, Vierkalleplat. het moet wordt Caesar. Kijk hem nu eens door op zijn maat. De Joep, der hat alles mitgemacht. Von alles ist ze wel parat. Dat werd dan zo gesagt. Wir singen alle liedjes op kop. Doch Lunge steht für op. Doch schenkt de lekker op. Ons Platz, das blieb bestor. Bij ons in Keriko. Meine Liebe schafft de Boom. So wie du musst eigentlich nicht hier. So kalle für
Wou leren aan vuur, hey, al meer wie zat. Is dat jot? Is dat jot? Ja, dat was afgelopen jaar op de Slagerparade in Kerkhoorn. Op de CD stond ze ook erop, Herman en Anita. Ja, jongen, en dan op een gegeven moment nog het Duitse repertoire. Anita, vertel even, waarom het Duitse repertoire? Vertel wat ze graag vertelt. Omdat het mij gewoon het beste ligt. Ik ben het ook gewend om altijd Duits te zingen. En ja, Mergelander Boebe was Duits. Vroeger zong ik al Duits. Ik heb 1 keer ben ik solo begonnen, naar orkest gegaan, weer eens een keer solo gezongen. Ben ik ook op Duits overgestapt. Herman zong het Nederlandse, de Nederlandse smartlap, als ik het even zo mag noemen. Maar dat deed hij ook echt supergoed. Dat vond ik echt heel erg bij hem passen, maar dat vond ik niet bij mij passen. Ja, en in het Duits zingt hij ook, klinkt gewoon hartstikke mooi tussen ons, vind ik. Ja, Jot, kijk, wij leven in het grensbezirk, dus wij spreken vloeiend Duits, waar men het normaal kunt. Ja, Herman, wie bevalt ik dat toe? Op zich bevalt me dat goed. We worden op Nederlands. Ja. Ja. Op zich bevalt me dat goed. Ook het Duitse ligt mij natuurlijk ook wel. Omdat wij, zoals je zegt, ze zitten kort aan de grens. Jij bent echt een slagerstem. Ja, dankjewel. Ja, we gaan dat zo horen. Ja, dat want, gaan we zo horen, zeker, ja. We gaan meteen maar met de deur in huis vallen. Hè? Met de Duitse deur in huis vallen. Waarom hast du dich nein gesagt? We kennen het nummer allemaal, hè. Waarom dit nummer? Ja, dit nummer zongen wij eigenlijk al van het begin af aan. Toen hadden we nog helemaal geen duo. Zongen we dat al samen een beetje als oefenen. En dat voor plezier. Ja, omdat het gewoon een heel leuk duet is. Ja. En er weinig... er zijn wel een heleboel goede duetten. Maar dit was eigenlijk een nummer wat zo bekend was... dat we zoiets hadden, weet je wat, we gaan dit gewoon doen. Ja, het past ook goed, heel goed bij ons. Hè? We gaan eens even luisteren. Herman en Anita, waarom hast du nicht nein gesagt? Du solltest nicht allein auf eine Party gehen. Du solltest nicht so nah bei mir stehen. Du solltest nicht, Ich sollte nicht. wir wünschen, dass wir beide alleine sind. Du solltest nicht so leicht dich in Takt umdrehen und mir dabei so heiß in die Augen sehen. Du solltest nicht, ich sollte nicht. Wir beide sollten uns nicht so wollen. Warum hast du nicht Nein gesagt? Es lag allein an dir. Mit einem Hauch von fast nichts an. Wer wollte dich nicht verführen? Warum hast du nicht Nein gesagt? Im Schatten dieser Nacht. Wir brannten so voll Leidenschaft. Jetzt sind wir aufgewacht. Warum hast du nicht Nein gesagt? Ja, leuk einde erachteraan. Zeg jongens, voordat we het vergeten... gaan we eerst eens even vragen... Als mensen jullie willen boeken, hoe kunnen ze dat het beste doen? Op Facebook kunnen ze natuurlijk kijken bij ons. En er staat ook mijn telefoonnummer op. Daar kunnen ze gewoon op bellen. Ze kunnen ook mailen. Of whatsappen. Iemand die nou... Google. Of op Google Google. Maar iemand die nou helemaal geen computer heeft... hoe kan die jullie bereiken? Ja, dan alleen maar telefonisch, denk ik. Nou, dan noem het telefoonnummer maar even. Maar ja, nee, laat maar even achterwege. Als mensen jullie willen bereiken, dan doen ze dat maar via Mag ons. wel, hoor. Ja, mag, want die heeft toch een zakelijke telefoon. Laat hij toch uitstaan s'nachts, hè? Ja. Ja, nee, hij staat eigenlijk gewoon Als we willen 24/7 boeken, aan. kan dat onder nummer? 06 53 68 34 81. Nog één keer dan. 06 53 68 34 81. Nou moet het niet nu meteen beginnen storm te lopen... want dan kunnen wij niet meer verder met het interview.
Onbeschrijpelijk, onentbehrlich. We zitten weer in de Duitse scene, of we blijven in die Duitse scene, ook de komende 2 nummers nog. Wat kunnen jullie over het nummer zeggen? Wat we erover kunnen zeggen is dat het een eigen productie, arrangement van Leide Bruin is. En de tekst is van Guido Morsblech. Dit nummer hadden ze liggen en wij waren op zoek naar een mooie Duits duet. Of in ieder geval een nummer waar we een duet van konden maken. En hier hebben wij een duet van gemaakt. En zo is onbeschrijpelijk, onentbehrlich. Dat heeft net verder niks met de tekst te maken dat dat op ons slaat of zo. Maar het is gewoon een hele mooie, prachtige tekst. Oké, we gaan snel luisteren naar een spiksplinternieuw. Nou ja, in ieder geval een primeur voor de Nederlandse radio, denk ik toch, hè? Of niet? Of zijn jullie al bij een Nederlandse zender geweest daarmee? Ja, met onbeschrijpelijk, onentbehrlich natuurlijk. Ja. Is een Duits nummer. Ja. En dat is ons eerste nummer wat we hebben opgenomen. Oké, we gaan snel luisteren. Zeit zu zweit, ein Flug durch Raum und Zeit. Manche Träume werden weit und das Glück ist unsere Pflicht. Du und ich, was Besseres gibt es nicht. Unbeschreiblich, unentbehrlich, unerklärbar wie ein Traum. Interessant und auch gefährlich, das beschreibt dich ganz genau. Unbeschreiblich, unentbehrlich, fehlerfrei und fast perfekt. Interessant und auch gefährlich, wo warst du so lang versteckt? Oh, dat wordt een schön abrupt einde door van. Hast du versteckt? En toen wordt het stil. Ik denk, hé, dat kunt nog geen denken. Ja, dus niet. Goed, jongens, vergunt snel weer, want de tijd dringt. En ik wil vermijden dat Demmig in het reclameblok zou vallen. Helemaal heet van de naald. Helemaal heet van de naald. Als das was ein... Of alles... All nein, das. all das, was ein Mann hat, hat auch eine Frau. Ja. Dat is superheet van de naald, hè? Dat is het, Ja, dat is de laatste nieuwe Duitse slager van ons. Is dat, die is pas uit. Staat pas op alle streamingsdiensten. Die worden gepromoot overal naartoe. Ja. Er zit een hele stevige promotie achter dat nummer. Ja, precies. Er zit een hele stevige promotie achter. Dat willen we ook graag, want het is gewoon een heel mooi lied. Is het, ja, en als je naar de tekst kijkt, alles wat een man heeft ook een vrouw. Dat is eigenlijk meer bedoeld met de gevoelens, het hart, het vertrouwen. Niet zozeer het lichamelijke, dat is natuurlijk wel een beetje zou een beetje, ja, alhoewel tegenwoordig weet je nooit. Hè? Nee, weet je nooit, zit niet. Maar dit heeft meer te doen op het gevoel. Ja. Helemaal hot van de naald. All das, was ein Mann hat, hat auch eine Frau. Van Herman en Anita. En het is geen cover, het is een spiksplinternieuw nummer. Het is maar dat u het even weet. Ich steh vorm Spiegel, was zieh ich an? So viel Erotisches im Schrank. Und was andere sagen, das ist mir egal. Die Westenstiefel und auch den Hut, für manches braucht man eben Mut. Doch ich weiß, du findest alles an mir gut. Wir beide sind unschlagbar, ich weiß.
find ich so unsagbar heiß. Alles, was ein Mann hat auch eine Frau. Was viel ist der Charakter und auch das Vertrauen. Alles, was ein Mann hat auch eine Frau. Die zwei sind unzertrennlich, weil wir uns vertrauen. Ja, schön. All das, was ein Mann hat, hat auch eine Frau. Jongens, we zitten nog steeds in het Duitse bereik. Dich hätt ich gern mich. Vertel, wat kunnen jullie zeggen van dat nummer? Dich hätte ich gern mich is gewoon echt een heel vrolijk nummer. En ja, volkstuurlijk is het. En, dan kom je weer terug bij het oude pad. En dan kom ik toch weer een beetje terug op wat ik toch wel een hele lange tijd gedaan heb. Met de Mergelander Boeben toen. En die muziek trekt mij nog altijd. Het is nog altijd zo van... Ja, als ik het hoor, dan krijg ik ook de mooie beelden. Alles wat we hebben gedaan met de Mergelander Boeben komt allemaal terug. Is een van de mooiste tijden geweest in mijn leven. Ja, en als je pakt met betrekking tot de blaaskapellen... wat allemaal los is tegenwoordig. Hè? Het is weer helemaal teruggekomen. Het is weer helemaal hype. De eerste concerten zijn alweer geweest. En er komen er nog vele aan. Dat volkstuurlijke kunt toch wel terug. Herman, wie ziet u de toekomst voor dich in de zangcarrière? Hoe zie jij de toekomst voor je in de zangcarrière? Ja, hoe zie ik de toekomst voor me? Veel geld verdienen, niks dat doen, klaar. Nee, eigenlijk staat het in de sterren, wil ik zeggen. Maar ja, voor de rest doen we ons best. En doen we het met het hart. En dan vinden we het fijn om het te doen. Ja. Zeker moet er wat tegenover staan. Want het kost allemaal veel geld. Maar ja, ik heb er echt niet een beeld bij van dat ik na volgend jaar de bekendste Nederlander zo moet zijn. Dus nee, het is gewoon, het moet leuk blijven. Anita, wie ziet u het? Boet het ding fotografische carrière voor dich? Nou, ik moet zeggen, mijn fotografische carrière heb ik een beetje op een lager pitje gezet, omdat ik nou weer met muziek bezig ben. En daar ook heel lang niks mee gedaan heb. Maar je maakt wel je eigen covers natuurlijk. Hè? Die maak ik natuurlijk, ja. Maar ja, iedereen weet ook waarom ik er een hele tijd heb uitgelegen. En nu ik weer aan het zingen geslagen ben... ja, staat de fotografie op een wat lager pitje. Omdat muziek is natuurlijk waar mijn hart ligt. En ja, wat dat wordt in de toekomst... denk ik eigenlijk helemaal niet over na. Alles wat nu is... Dat is nu, ja. Want niemand weet wat de toekomst brengt. Niemand weet wat volgend jaar is. Nee, in de huidige tijd al helemaal niet. Hè? Nee. Met alle oorlogsperikelen en noem maar op. Maar daar gaan we het niet over hebben. Dich hätt ich gern mich. Gaan we draaien. Herman en Anita. Samstagabend endlich rausgehen. Zum Tanzen hab ich mir gedacht. Wieder einmal an der Bar stehen, da hat mich jemand angelacht. Diese strahlend blauen Augen und erst der wunderschöne Mund. Sollte ich mir ein Küsschen rauben, das wäre für mich die schönste Stunde. Ich hätte dich gern mich, du bist ein voller Typ, ich will mich einfach nicht. Ich hätte dich gern mich, in jedem Augenblick, ich nehm dich mit. Herman en Anita met Dich hätt ich gern mich. Hoorde jij daarnet voorbij komen. En ja, voorhand alles gehad waar, of wil er nog op terugkomen? Dat was het van, dat wil ik nog even kwijt. Nou, wat we wel nog even kwijt willen, is dat, dat er een nieuw liedje aan zit te komen. Een nieuwe single aan zit te komen. En nou kom ik even niet op de naam. Hoe heet die nou nog eens? Als ik jou zie. Het wordt een Nederlandstalig nummer voor deze keer. Gewoon om dit ook een keer gedaan te hebben. Zo hebben we eigenlijk van alles een beetje. En ja, kijken hoe deze aan gaat komen.
Het is niet de bedoeling dat we dan altijd Nederlands gaan zingen. Nee, maar hoe breder het De bedoeling is repertoire... eigenlijk dat we gewoon voor iedereen iets hebben. Hoe breder het repertoire, daar ik nog een We gaan alles Engels nog nummertje er tegenaan en klaar. Maar ook weer een heel vrolijk, zonnig nummer. Ja. Een liefdesnummer. Maar echt, ja, heel leuk. Hé jongens, we moeten gaan afsluiten, want dadelijk knalt de nieuwsreclame erin. Ik bedank jullie voor de komst naar de studio. Dankjewel. Alle goeds en toi toi toi. En zeg nog één keer je telefoonnummer, Herman, als de mensen je willen boeken. Nou ja, ik wil jou eerst bedanken dan. Dat vind ik het allerbelangrijkste. En als mensen ons willen boeken, ja, dan mogen ze bellen onder 06 53 68 34 81. Dankjewel. Wel thuis en succes, hè. Dankjewel en jij ook bedankt. Adieu, hoor. Adieu.